Wij zijn volop bezig met de emigratie naar Frankrijk. Ja. En het is weer zover. We gaan een tweede huis bekijken. Ja, dit is heel anders dan het vorige huis wat we hebben bekeken. Wat trouwens ook in deze serie te zien is. Het is op een hectare grond. Er zit een zwembad bij en een tennisbaan en weet ik het allemaal nog meer. We gaan het gewoon zien. We gaan het zien. Ik ben heel benieuwd of we mogen filmen, want dat heb ik nog niet gevraagd. Dat gaan we doen vooraf. Mogen filmen, dan laat ik je echt een heel mooi terrein zien. Ja. Mogen we niet filmen, dan wordt het een samenvatting. Dat is de vorige video. Maar dat gaat ook hartstikke goed. Maar jullie gaan in ieder geval wel zien, zeg maar, hoe daar het huis is aan de buitenkant. Tuurlijk, hè, want dat mag altijd. Als je langs rijdt, zie je het ook. Dus dat mag wel goed. Maar soms willen mensen dat gewoon niet en dan is het ook goed. Maar goed, wij gaan het speeltje pakken. We gaan vanaf hier, onze camperplek waar we nu staan. 2,5 uur rijden. Ja, ongeveer. Dus wil je weten waar we nu staan, dan kijk in onze andere serie. Ja. God, wat ligt het toch te promoten. Oh jongens, ik voel een klein beetje wind en ik heb er zin in. We gaan de tour rijden. We vinden het echt leuk. Ja, ik ben ontzettend nieuwsgierig, want dit zou echt wel zo op papier een hele goede kans hebben. Ik voel alweer die adrenaline door mijn lijf. Lekker. Dit is Op pad met Dennis en Nancy. En zij emigreren naar Frankrijk. In deze serie nemen ze je mee op weg naar hun nieuwe leven. Met de camper, op zoek naar een plek in Frankrijk. Een huis met sheets en ruimte voor camperaars. Dit is hun avontuur en jij beleeft het mee in deze serie. En dat is nou het voordeel van een camper mee hebben. Hè? We hebben honger, we zetten hem stil, pakken nog wat uit de koelkast, hapje, drankje. En dan gaan we zo meteen weer verder. We zijn nu halverwege de rit zo'n beetje wat ik ingesteld heb in de navigatie. Het ziet er nou bewolkt uit, maar het is nog steeds 35 graden zo'n beetje. En we staan even stil op asfalt en je voelt het echt van onder naar boven komen. Maar goed, ook al is het bewolkt, het is goed weer. We zijn weer ondertussen een stukje verder aan het rijden. Op naar onze bestemming. Het tweede huis dat we gaan bezichtigen. En het is een prachtige natuur hier zo. Ja, heel goed. We zijn ook de lot ingereden. Ja. Echt top. Ik zal je het even laten zien. Allemaal zonnebloemen, jongens. Moet je eens kijken hoe mooi. En dan vragen jullie misschien af, hoe doet ons Daisy het? Kijk, hier is ons Daisy. En ze doet het eigenlijk hartstikke goed. Af en toe kan ze zo naar buiten kijken. En ze piept niet zo, ze hijgt een klein beetje, maar ze zit goed mooi vast aan het tuitje. Dus zij vindt het prima zo. We rijden nu het stadje binnen. Nog bijna, nog geen kwartiertje. En dan zijn we op de plek. Maar dit ziet er al heel erg leuk uit. Ja. Nog 3 minuutjes en dan zijn we er. Dan hebben we ons doel behaald. Met een mooie weg. Ja, een prachtige weg is het. Dus we hebben al van alles gezien. Maar ja, we kijken meteen voor de omgeving, hè, dat kan het toch zijn. Ja. Helaas konden we niet alles zien, want het gaat allemaal zo snel, zo als je aan het rijden bent. Maar we vinden het nu al leuk. Een mooie omgeving, echt waar. 300 meter zegt u. Ja. De weg ziet er in ieder geval al goed uit om met een camper op te rijden. Is het? Linkerkant. Tweede huis. U hebt uw bestemming bereikt. Dit is het. Wow. Oh, ja, dat gaat net. Ja, dat gaat net. Zet hem hier neer, Dennis. We zijn op de plek aangekomen hier zo.
hebben een heel lang gesprek gehad en we hebben al een rondleiding gehad door alle ruimtes. Ja. Dus we laten jullie nu alleen maar de buitenkant zien. We hebben afgesproken dat we de binnenkant niet zouden filmen. En ja, weet je, als je zelf op internet gaat kijken, dan kun je de binnenkant Hij zelf staat nog ook gewoon te een keer kopen op internet. Maar wij gaan eventjes de buitenkant aan jullie laten zien. Het is het terrein hè. En er zit 1 hectare grond bij hier. Een tennisbaan. Wat misschien een hele goede camperplek zou kunnen zijn. Een lekker zwembad. En een zwembad. 2 ingangen met een poort. En 2 sheets eventueel zitten erin. Ja, 2 sheets moet kunnen. Ja. Ja, dat moet ook kunnen. Dus eentje helemaal af en de andere zou kunnen. Ja, zou kunnen. Dus dat zijn, maar er zitten wat dingetjes aan om werkzaamheden in orde te maken. Maar kijk maar eens even mee. Ja, die pinnetjes die je hier achter me ziet, dat zijn, dit deel is een 40 vierkante meter groot uitvloeiveld voor de septic tanks. Dus dat, ja, die gaan in verschillende fases, wordt dat gezuiverd en dan vloeit het hier uit over het veld. En is het weer schoon. En zo werkt dat hier schijnbaar. Te waaien. Ja, Welke wel? het is heerlijk zo. In de wind. Wij gaan eens eventjes goed over nadenken. En oh ja, jullie hebben nu de buitenkant hebben jullie gezien. Ja. Zoals jullie kunnen zien, het is echt een labgrond. Leuke gebouwen die erop staan. Zeker weten. Ik ga even kijken, als de wind een beetje minder wordt, misschien dat kan dronen. Is het niet te warm, dan waait het hard. Maar het is altijd. Ja, wij mogen in ieder geval buiten mogen we dat doen. Ja. Dus ja, even over nadenken nog. Ja, heel even. Nog wel langer. Komt wel goed. Ja, ook van boven is het een hele mooie plek. We zijn uitgenodigd door Raymond en Chrisje, de eigenaren van dit domein, denk ik dat ik het mag noemen. Om lekker bij ze te eten. Nou, dat hebben we gedaan. Wat we voor de eerste keer erbij foie gras op hebben. En smaakt goed, moet ik zeggen. Maar goed, wij moeten even heel erg veel op ons laten inwerken van... Wat is dit nou?
Wat zit erbij? Wat komt er bij kijken? Past dit bij ons? Wat moet er nog gebeuren? Past dat bij ons? Dus hier kan heel veel volgens mij. Maar we gaan even brainstormen. En dan komen we later wat terug met wat antwoorden. Nou, we zijn er weer een dag verder. We zijn alweer op een andere plek. We zijn verder gereden. En wij hebben echt wel een dagje nodig gehad om hier goed over na te gaan denken. Zeker. Want het is natuurlijk geen kleinigheidje. En je hebt heel veel indrukken gedaan. En mensen zijn super aardig. Maar dat mag je niet laten beïnvloeden. Nee, zeker niet. Je moet kijken naar, naar de mogelijkheden. Hè? Wat je ziet en wat je er voor het geld krijgt. Wat je voor het geld krijgt. Ja, nou, je hebt gezien, Ja. het ziet er prachtig uit aan de buitenkant. Hè. Als je daar komt, het is echt met zo'n torentje en een mooi omheind en alles. Dus ja, dat is wat wij ook zagen. Uitstraling is perfect. Super. Dan kom Ja. je aan en dan ga je toch anders kijken. Ja. En dat moet ook, hè? Ga je zeker anders kijken, ja. Ja. Nou, je weet, in de vorige films hebben we uitgelegd waar we een beetje rekening mee houden en wat wij toch wel voor eisen hebben. Ja. Ons doel is toch een beetje een huis met sheetes en de mogelijkheid om campers neer te zetten. Mini-camping, dat soort dingetjes. Campings misschien, maar die komen later nog, die gaan we ook een keer bekijken. Dus ja, dat was wel een eis. En dan ga je kijken van oké, past dat huis in dat filter van ons? Ja, we hebben in ieder geval wel even een speedbriefje gemaakt, want ja, het was best wel wat. Dus we hebben wat dingen opgeschreven, zodat we niet elke keer afdwalen. Dat is misschien wel makkelijker. Oh ja, even nog een reden waarom we de binnenkant niet hebben gefilmd. Dat is wat de mensen niet wilden hebben. Er stond te veel privé, er stonden meubels, er stonden wat spulletjes. En dat begrijp ik heel goed, dus we hebben lekker een reportage gemaakt van de buitenkant. Ja, en ik denk, het is voor jullie om een indruk te krijgen. Wat wij gaan zien natuurlijk. Ja. En misschien hopen we dat de volgende bezichtiging die we daar mogen zien, dat dat wel aan de binnenkant Maar het hoeft ook niet precies per se. Hè. Kijk, nee. Ik snap dat, wij zijn allemaal heel nieuwsgierige mensen, dat is de eigenschap van ons. Maar als je het toch niet wil kopen, of je bent, dan hoef je ook niet alles te zien. Wij moeten natuurlijk wel een rond naar kijken om een goede indruk te krijgen. Ja. Maar ik snap ook heel goed dat je niet alles mag laten zien. Dus en dat hoeft ook niet. Voor onze indruk is het wel belangrijk. Daarom doen wij een verslagje aan jullie. Ja. Oh, lekker dat windje. Oh, heerlijk. Doe jij het lijstje even? Ja, we zijn dus geweest bij het huis, het heet La Cambière. Ik hoop dat ik het goed uitspreek. In het dorpje Basch, daar zijn we geweest. Ja. Het is ze adverteren dat het 2 sheets zijn. Ja, eigenlijk is het 1 sheet met chambrood. Met chambrood. Ja. En hun woonhuis, waar hun nu even niet meer inwonen, sorry voor de beestjes. Daar zijn we wezen kijken, dat is het grote huis. Ja. Daar zijn we naar binnen geweest. En we hebben het bijgebouw wat hun wel nauw inwonen. Nou, die beestjes, sorry hoor. Ja, hun wonen in de gieten. Ja, hun wonen als het ware in de gieten. En ze hebben een toren. Dat is dus de La Cambière. La Colombière. Dat is dus, er zijn 2 chambroods daar. En eigenlijk is dat een verblijfruimte onder de duiventil. Onder de duiventil. Ja, dat zo betekent het geloof ik. Hun hebben dus in het huis verschillende kamers die ze verhuren. En in die toren dan verhuren ze kamers en de gieten hebben ze dan ook nog eens een keer. En ondertussen wonen ze zelf in de gieten, dat is het huis gewoon. Dus ze zijn al wat op leeftijd en ze vinden gewoon het huis te groot voor hun. Ja, dus daarom wonen ze eigenlijk in dat andere huis. In de gieten. Nou ja, we hebben dus de voordelen, de nadelen en we hebben even de ligging even opgeschreven. Nou, we gaan eerst beginnen met de voordelen. Dat is het mooiste, hè? Ja. Wat wij als voordeel vonden is dat er heel veel grond was. 1 hectare, hè? Ja, echt heel veel grond. Het voordeel was ook dat er een zwembad natuurlijk bij zat, want daar willen we ook heel graag. Zeker met dit weer. Ja. We moesten een goede toegang naar het huis zijn. Ja, dus je moest ook goed op kunnen met een camper, hè, want dat is ons doel een beetje. Nou, het voordeel van dat huis vond ik, het hele terrein had 2 toegangspoorten. Die allebei echt een hele mooie oprit. En dus je kon zeggen, de voorkant van de giet is dus 1 toegangspoort en de camperplek zou de andere kunnen zijn. Ja. Het voordeel vonden wij ook dat het dicht bij een dorpje was. Want wij dachten, ja god, er moet er misschien wel iets te doen zijn natuurlijk voor de mensen die zouden komen. Er was een moderne septic tank.
zat erin volgens mij? Ja, 2 tanks hadden erin. Die waren helemaal op de norm. Nou, daar kom je niet heel veel tegen hier. En die waren helemaal up-to-date. Gieters apart en het woonhuis apart. Oh, en er waren 2 gastanks, want het is gestookt op gas. En er waren 2 gastanks. Dus dat was wel heel bijzonder. Ja. En wat het grote voordeel was ook is dat het omheind is. Dus, dat wij vonden dat wel makkelijk. Dat als je binnenkwam in de poort, weet je wel, dan kon je die grote poort dichtmaken. En die is helemaal dicht. Ja, maar je had ook nog een tussenpoort, dat is zeg maar de poort, zeg maar, dat je als je naar het grote huis loopt, daar was ook nog een poort. Dus als er honden waren, die liepen dan niet zomaar het terrein af. Nee, maar als we het terrein aflopen, zitten ze nog in de tweede ring, zeg maar. En dan konden ze ook niet weg. Dus dat is wel helemaal top. Dat was ook wel een voordeel. En als laatste, er waren heel veel diverse mogelijkheden te doen daar zo. Je kon er van alles proberen. Ja, je hebt mogelijkheden om op verschillende manieren zeg maar, de kosten te verdienen daar. Ja. Sjambrood, gieters, campplekken, dat zou allemaal daar kunnen. Ja, dat waren eigenlijk wel de grote voordelen. En daarom hebben wij gedacht van, god, laten we daar eens naartoe gaan. Laten we dit eens gaan bezichtigen. Ja, ik was al aan het appen met Chrisje, de eigenaresse, vanaf januari geloof ik al. Volgens mij ook, ja. Dus daar was ik al mee bezig. En toen had het nog niet officieel te koop staan. Sinds april staat het officieel te koop en ze hebben al wat meer de bezichtigingen gehad. Maar ja, wij liepen zo lang te zeuren dat ze kom het. Ja, dus, we dachten, we gaan gewoon eens kijken. Misschien bevalt het ons wel. Wat zijn de mogelijkheden? Ja. En gewoon open-minded, laat ik het zo zeggen. Ja, maar zo moet je ook in staan, denk ik. Ja. Kijk, ik zeg al, het is een filter, hè. Je gooit er van alles in en het moet er onderaan pijp, die moet er precies goed uitkomen. Ja. Nou ja, toen we daar aankwamen hadden we wel als iets, we vonden het inderdaad, wat ik al zei, een hele mooie toegang om daar naartoe te gaan. We zijn heel goed welkom gegeten en we zijn begonnen in het grote huis, wat hun voormalige woonhuis was. Mm-hmm. En toen schrokken wij toch eigenlijk best wel. Want nu komen de nadelen, hè? Ja, toen schrokken we eigenlijk toch best wel. Want wij vonden het huis, het grote woonhuis, vonden wij gewoon te klein voor de spullen die wij hebben. Want ja, alles gaat er natuurlijk uit en jouw spullen moeten natuurlijk wel weer terug in de huis. Dus dat was 1 nadeel. Nou ja, ik vond zelfs in de grote slaapkamer boven zou ons bed bijvoorbeeld niet passen. Nee, dat paste niet. En dan heb je er 3 van, die worden alleen maar steeds kleiner. Er is niks mis mee. Maar wij hebben best wel veel spulletjes, daar moet je ook gewoon rekening mee houden. Ja, en dan gelijk een nieuw bed kopen, want ons bed is al nieuw. Ja, dat vind ik zonde. Ja. Dus dat was wel, daar moesten we even goed over nadenken, moesten we heel veel weer ontspullen. De keuken vonden wij ook niet, was niet onze smaak, maar wij vonden wel dat er ook aan vervanging toe was. Ja, een hele grote daas zit daar even op. Dus het nadeel vonden we ook, eigenlijk alles was verouderd. Nou, het is een huis, het is een oud huis, punt, dat hoort, dat heeft ook zijn charme. Ja. Maar dan wil ik zeggen dat ik echt goed moet bijhouden. Zo was het huis bijvoorbeeld, ze woonden er 18 jaar in. Niks aan nadeel van mensen, want het is echt top mensen. Maar volgens mij was de buitenkant toen geschilderd en daarna nooit meer. Ja. Dus er moet, dus het pleisterwerk, maar er komt nog veel meer bij kijken, want de vloeren, de muren, het plafond, alle plafonds. Ramen was enkel glas, overal. Het huis was totaal niet geïsoleerd. Daken. Dus het had een energielabel F. Ja. En dat wil hier, in Frankrijk zijn ze heel strikt met energielabels en er hangen ook echt consequenties aan vast. In Nederland gaan ze dat misschien ook doen. Maar hier is het echt al goed geregeld. Een F'je wil gewoon zeggen, dat is een niet efficiënt huis. En daar hangen allerlei nadelen aan. Dus je krijgt niet zomaar dingetjes meer voor elkaar. Een hele belangrijke vond ik zelf, is vanaf 1 januari 2028 is het voortaan verboden, huidige eigenaren en bestaande eigenaren, of nieuwe eigenaren, om iets te verhuren, commerciëel te doen, met een woning die F is. Ja. Dus dan moet je naar E, of eigenlijk liever D, of nog hoger. Maar ieder zo'n stapje is heel kostbaar. In dit geval zou het op neerkomen dat alle ramen en kozijnen vervangen zouden moeten worden. En dat is eigenlijk zonde, want het huis is gewoon prachtig, eigenlijk zoals het nu is. Want maar zo werkt het. Oud huis, dus ja. De verwarmingen zouden moeten, er zit geen verwarming in, dus de kachels zouden aangepast moeten worden, pelletkachel zou mogen. Maar er moet ook een compleet nieuw dak op. De isolatie moet aangepakt worden, overal rondom. Ja, dan gaat je wel heel erg hard, hoor. Ja. Dat vond ik wel echt voor mij wel heel belangrijk. Ja, het was wel een charmant huis, alleen het huis was niet
Ja, het was ook boven was het gewoon veel te klein. Laat ik het zo Voor zeggen. ons Voor wel, ons was ja. het veel te klein. En dan de Ja. chambroos, ja, dat is iets wat wij niet willen doen. Raymond is een kok in hart en nieren, die vindt het fantastisch om te koken. Snap ik het wel. En ze zijn allebei hele goede gastheer en gastvrouw. Super mooi. Maar wij willen meer toch van, oké joh, een gite, je hebt je keukentje, vul je eigen koelkast, doe je ding. Ja. En wij doen de schoonmaak wel bij de wisseling van de wacht, zeg maar. Dat is meer onze straat. Ja, dus dus het woonhuis wat net, om even kort verhaal het grote huis was dus echt aan de renovatie, moest gewoon gerenoveerd worden. Ja, eigenlijk alle woningen, of alle... Ja, nou ja, gebouwen. het huis waar hun dan in wonen was gewoon te klein. Zeg ik gewoon eerlijk. Ja, weet je kunt daar wel even in wonen, maar... Ja, voor een gite zou het kunnen. Ja, voor een gite zou het genoeg Ja, zijn. maar ook die had label F en alleen maar omdat er een verkeerde kachel in zat. Ja. Dus dat is nog wel op te vangen. Ja. Nou ja, Ja, de gite moest ook aangepast worden, want die was ook eigenlijk... Ja, ook. Ja. Zelf verhaal. Eigenlijk moet alles, het zwembad, prachtig. Maar daar zat wel ook achterstallig ook onderhoud in, hetzelfde verhaal. Ja. Ja. En er zit een prachtige tennisbaan bij natuurlijk, maar ja, wij tennis allebei niet. Dat was eigenlijk het enige vlakke deel van Ja. de tuin. Want die tuin is rotsen. En dan dit. Ja, je ziet het alleen bijna niet Nee, natuurlijk. tot je overheen loopt. Dat is het echt allemaal... En je kunt er bijna niet, je kunt bijna niet wegkrijgen. Nee, dat gaat niet, want het is rots. Ja. Dus daarom hebben ze platen gemaakt. Ze hakken dingen weg, leggen de platen in en dan is dat vlak. En dat is natuurlijk super voor campers. Maar ja, om die nou op een betonnen plaat te zetten. Lekker warm in de zomer ook. Ja. Maar goed, dus ja, dat waren toch best wel nadelen die wij hadden. Verder willen we het ook nog heel even hebben over de ligging. Nou, want de ligging moet dus natuurlijk ook goed zijn. Ja. Nou, Basch is een heel klein dorpje. Ze hebben daar een restaurant, echt een restaurant wat alleen maar in de middag open is en daarna is het dicht. Wel een heel goed restaurant. Daar Ja, dat dan weer wel. Ja, boodschappen en alles, dat moet je dus gewoon echt doen met de auto. Nou is dat niet erg, want ja, als er campers komen, die hebben waarschijnlijk al boodschappen gedaan. Maar stel dat je iets vergeten bent, ja, je kunt niet zomaar even een boodschapje doen. Ja, mensen zullen niet vlug langere Nee. tijd op de camperplek blijven staan. Want er zijn, je staat daar heel mooi. Ja. Vind ik wel. Je zou een uitje kunnen maken op de fiets naar een zijweg. Maar de natuur is mooi, maar Ja. het is allemaal wel wat verder weg. Ja, als je 50 kilometer wil fietsen, dan kan dat wel. Ja, maar het is zo fietsen, hè? Ja, jawel. Ja, dus ja, wij hebben alles gewoon nog eens goed over nagedacht. Dus want dat zijn eigenlijk toch wel de dingetjes die Ja. wij hebben opgeschreven. Nou, je hoort wel waar we Ja. heen gaan, hè? En ja, we hebben er gisteren toch nog eens een keer over gehad. En vanochtend hebben we er nog een keer over gehad. Ja. En ja, dit gaat het toch niet worden. Ik vind persoonlijk de investering te groot. Ja. Het huis, de vraagprijs is goed, vond ik. Tot je dus dan dat moet bij op gaan tellen wat daar moet gaan gebeuren. Ja, Dan komt er vlot nog 2 ton bij. Want het is echt heel veel. En dan is het niet meer rendabel te maken, denk ik. niet Hè? wat wij willen. Niet zoals Kijk, wij als het iemand zegt van ik wil het huis kopen. En Chambroos, ja, top. en die gaat het helemaal opknappen. Want ik denk echt wel als je het helemaal opgeknapt hebt. Dat je iets heel prachtigs hebt. Zeker. Dat weet ik bijna wel zeker. En je houdt van rust en ruimte. Dan moet je vooral dat huis gaan kopen. Ja, maar wij willen een soort onderneming in gaan voeren. Maar wij willen gewoon dat niet meer gaan doen. Wij willen niet meer iets opbouwen in de zin van Nou, niet zo. dat we Nee. zo gaan opbreken. Nee. En ik denk dat de juiste persoon die ook van chambroos houdt en Ja. energiete doet. En dan die tennisbaan gebruikt om te tennissen. Dan Ja. zou het helemaal top zijn. Maar wij willen het iets te veel omgooien, denk ik. En dan is de investering voor ons niet waard. Ja, want wat een pluspunt was, en ben ik even nog vergeten van dit, is dat, en jij kan het zeggen, want jij hebt het al meerdere keren tegen mij gezegd. Er loopt namelijk een wandelpad langs. Hoe noemen ze dat wandelpad? Oh, de Santiago de... Santiago de Compostela. Ja, Dan nou, loopt dat pal langs het huis. Dus ze hebben daar heel veel wandelaars. ja, Daar kwamen ook wandelaars tegen met een tentje op de rug en die gingen. Dus die komen allemaal daar langs. Dus perfect chambroos. Die hebben daar van bedden neergezet. Die mensen willen ontbijtjes morgens en gaan we wandelen. ja. Ja, dan is het perfect verdienmodel. Ja, Maar dat is vind niet ik onze doelgroep. Nee. Nee. Dus ja, nee, dit gaat hem niet hoor, Dit zoals gaat ik al hem zeg. ook niet worden. Nee. Nee. Dus wij gaan gewoon verder op onze zoektocht. Ja. En ik heb een paar dingetjes ontdekt die ik nog later in deze serie misschien ga uitleggen. Tenminste, die ga ik zeker weten uitleggen. En dat is over hoe dat nou zit met het energielabel. Ja. Want ik denk dat dat wel ook een interessant onderwerp kan zijn. Ja, en wil je meer weten, hè, dan mag je dat gerust vragen. Dus stuur ons een berichtje
Ja. Of, En dus- tips zijn nog steeds welkom. We zijn nog steeds zoekende. Ja, We zijn nog weken hier in Frankrijk rondrijden. En dan kijk je deze film later terug. Dan hoop ik misschien dat we misschien nog plekken gevonden hebben eigenlijk. ja, Maar we houden alles bij in deze playlist. Ook de plekken waar we staan met de camper. Die houden we bij in die andere playlist overal. Dat we Frankrijk aan het rijden zijn. En wil je het heel dichtbij meemaken. Dan moet je hieronder maar eens even kijken. Dat is misschien iets voor je. Maar dat is voor een hele kleine groep mensen. Ja. Die echt hele kleine details willen ja, weten. want dit is natuurlijk maar een klein gedeelte wat we hebben gezegd. Ja. Er is natuurlijk veel meer te Maar voor de meeste mensen is dat genoeg, hè? Ja, daarom. Toch, Dus, vind ik ook. Ja, dan gaan we het hierbij afsluiten. Ja, het was weer een hele lange conclusie. Ja, Het is maar helemaal goed, ik goed, hè? hoop dat jullie nu een beetje de leidraad hebben gezien. Wij zijn nu niet meer zoveel gaan switchen. Nee. Denk ik zo. En, Nou ja, nee, dat klopt. Ik denk dat we mooi stabiel zijn gebleven nou en niet te veel dingen hetzelfde hebben gezegd. ja, En nu hebben we het wel opgeschreven. we moeten iets op papier, want Anders vliegen we wij... alle kanten op. En voor de rest gaan we weer naar hele andere plekken kijken. We hebben nog wat dingen op onze lijst staan. Er komt nog van alles langs waar we gaan kijken. Ja, dus blijf ons volgen. En tot de volgende keer Tot de weer. volgende weer. Doei doei. Doei!